Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal, Haima Hielkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep. Na een paar dagen verplichte rest kunnen de scootjes op de slotdijk dochs nog los. Welkom bij het IFK-journaal. Welkom bij het IFK-journaal, het laatste IFK-journaal van 2024. Gelukkig. De koer joert nog zield worden na 2 dagen met te volle wien. Traditioneel sjoen zetten we op de laatste dag van de IFK's de kampioenen in het zintje. Die van de C-klasse, de B-klasse, de Lietse A-klasse en de Grutte A-klasse. De wedstrijd in de Grutte A-klasse is het sluitstuk van dit IFKS-kampioenschap. Maar al voor de start gaat het mis bij de westenwind. Een oorvaring met de eeltje baas die het bij haar een onderzietkant erin vat, zwaar het verskeer. Ze krijgen het scootje op die het wedstrijd kleer en mij tank on het uitstel toch 3 valske starts. Kind de westenwind doch smijtwan. Dan de start en het liek het wel al hard de sterke jerken een beetje in. Ze willen net te volle risico nemen, want als ze gewoon finishen en niet geks doggen, dan ben ze kampioen. We komen bij de eerste tonnen en ja, de sterke jerken leidt er dan toch wel heel goed bij. Ze gaan als eerste om de tonnen, want de Ebenhezer leidt stil. En daar moet namelijk nog de Streetber als nummer 2. Maar daarachter dan. Het is een liedskruisrak en we krijgen bakboord-stuurboord situaties. Want al die scootjes zullen coalitie inkomen. Gaat dit goed, gaat dit goed? Dat is de grote vraag. Want het binnen een heel soort scootjes. Nee, het gaat net goed. Er zit een grote piertje in het dorp Jestermaroon. En dat is een oorvaring met een soort impact. Want er leidt ook nog een bemanningslid van Jestermar in de Isomar. Die te toch Grutte Pier uithellen wordt. Jestermar loekt de zeilen omleeg. En datzelfde doch de Grutte Pier die dan even letter in die griebus echt nog in de westenwind onzitten. De westenwind tikt de Lietse Lies weer on. En zo is het 1 Grutte griebus op de Isomar bij die eerste tonnen. De skeer is grut bij meerdere scootjes, zoals hier bij de Grutte Pier. De wedstrijd gaat dan terug. Zonder ek de Lietse Lies, die het vanwege averij de wedstrijd ek staken. De wien helpt on en het wordt hudde werkjen. Vaak gewoon scootjes, zelfs uit dat ze de fokken loert verliezen. De sterke jekken loekt hem er net zo volle van on. Die komen als eerste hoe de finish. En die binnen dus de terjochte kampioen. Ze binnen deze weken 4 wij de beste. In de kom van de Lemme worden zelfs de kampioen huldigen. Waaronder de kampioen van de Grutte A, sterke jerken, Pieter Jelle Sulker. Je hem winnen, 3 keer. Ben je dan de terugte kampioen? Ja, nou ja, dat denk ik wel. Maar ja, het viel de juist er heel nu over om kampioen te worden. Ja, via een berichtje van de wedstrijdcommissie en ineens ben je dan kampioen. Ja, precies. Dus dat is eigenlijk niks voor. En dan viel het denk ik niet goed. En Jood kon gelukkig om zielen. En we wonnen deze wedstrijd en ja, dat jouwt echt een ontlading voor de hele ploeg en dan viel het terug. Ja. Welke kampioenschap wie nou mooier, deze of die vorige? Ik denk toch die vorige weer toch oors, want toen stonden we op 2e plek en toen wonnen we het ziel de laatste wedstrijd. Ja, dan is die ontlading zo verschrikkelijk groot. Nevens deze en nu winnen we juist al kampioen. Maar toch weer de hele ploeg nog best wel een beetje zenuwachtig van Jood. Want we wonnen gewoon Jood zielen, de voorzielen. Dus voor het gevoel en voor de sfeer. En, ik ben heel blij dat het zo is. Ja, het zit op het shirt het hele week al. De First Final Farewell Tour. Sigge Hiskop, het zit erop. Die skipperscarrière zit erop. Hoe wie het? Nou, je mag een mooie weekend natuurlijk. Hè? Je mag een mooi schild. Het is jammer dat ze van de wedstrijd uitvliegen.
Ja, dan hebben we geen kans meer om kampioen te worden. Dat vind ik persoonlijk wel heel jammer. Maar ik moet eerlijk zeggen, PJ, als dat 3 is en je 4 wedstrijden zielst, dan ben je al meer dan de terug de kampioen. In we Joert bij die laatste wedstrijd nog iets van emoties bij die? Nou, ik wil alleen maar wurg naar de tijd. Ja, het weer het werkje, hè? Ja, ik begin verschrikkelijk toorst. Nou, de werk is nou ook onschuldig. Ja, ik ben aardig bezig, ja. Hoe is het zeker dat het er nou op zit? Nou, voor deze weekend dan, bedoel je? Nee, dus zo ophouden. Nee, ik sta boven een Engelsman. Oh, dus de haast net op. Nou, dat zit er. Je stiet hier weer op. First, final, farewell. Nou ja, dan dacht er een cross getrokken, dan kan ik een second worden. Hè? Want daar kom je dan. Wie weet. De uitslag van de laatste wedstrijd op de Lemmer. Efter de sterke Jerke eindigt de Striedber als tweede en de Engelsman als derde. In het rechterrichtje zorgen we een disqualificatie voor de westenwind. De Grutte Pier is net over de finish kwam en we zorgen dat het dorp Jester maar 4 punten krijgt en de Lietse Lies 100 punten. Ze hebben allebei het gemiddelde tal punten gekregen omdat ze bij de onvarings geen schuld hielden. Dan naar het klassement van de Grutte A. De sterke Jerke wint 3 wedstrijden van de 4 en is de terjochte kampioen. Sikke Heerskop en de Engelsman, zij eindigen als tweede. Het dorp Jestermar met Gele Tadema is de nummer 3 van 2024. In het rechterrichtje zorgen we dat debutanten de Rade Roek, de Ebenheizer en het Woordwief haar een handhavenje. We zorgen haar een takom hier waarom in de A-klasse. Dat hield net voor de westenwind, de Grutte Pier en de verwisseling. Zij degraderen en komen volgend jaar uit in de B-klasse. We beginnen de dag met winst in de Lietse A-klasse voor Jelle Talsma. En een winst Joert is ik lieke goed genoeg voor winst in het klassement. Want de A-klasse werd zo vaak gekrast hier met 3 wedstrijden dat Joert de vierde is. En pas dan ga je een klassement. Jelle Talsma, Lokweeske, hoe is dit? Ja, super. Hartstikke mooi. Mooie bekroning. Ja, want we zijn al, de best dit hier voor het eerst waarom in de vloot. Ja. En vandaag zijn we kampioen. Ja, daar doe je het voor eigenlijk. Hè? Dus dat is een mooi slagen. Is dit verwachten? Nou, we wisten wel dat we goed mee komen koeren. Maar ja, we hebben nog net zo volle shield met dit schip. En dus het moest eerst even een beetje wennen. Maar nee, ik hier het net verwachten. Ik ben er super blij mee. Waarom is het net verwachten? Nou, als we dit schip hebben, oude 2, hier heb ik dat opknapt. En dan is het toch wel even een ouwachtje van ja, hoe gaat het eigenlijk en wat voor schip is dit? En ja, het is toch wat oors wat we wend weer. De jonge Jan is een heel oor schip. Dat is een pieps, dat is een buitens vlaaster. Ja, hoe werkt dat eigenlijk? Maar we hier een prachtig mooi aan het praat. We hier even een misser van een weekend om, sodemieteren. Dat is wat jammer, dat is een domper. Maar vooruit maar, het vertrouwen is net voort. Dus ja, het schip is heel prachtig, eigenlijk prachtig. Nou, we hebben jonge prijsuitreiking natuurlijk en dan geven we mooi weer richting Watten en dan geven we een weekend maar weer eens een beetje ontwerk. Ik vind die wel heel statisch en gewoon. Ik hier verwacht dat er een dik feest komt zo. Ja, nou ja, we hebben een beetje een domper aan van de weekend. En ja. Wat feestje met er ook komen dan? Kampioenschap, best gewoon kampioen hè Jelle? Ja, zeker. Dat is ook zo. Nou, hartstikke best. We beginnen jong vieren. Dankjewel. Het is een mooi scootje hier voor Grauw. Dat kunnen we wel zeggen. Ze wonnen de SKS, maar echt succesvol in de IFKS. Herre Hooghiemster, skipper van de Emanuel. Je bent kampioen worden van de B-klasse. Lokweeske. Hoe spannend wie dat joert nog? Ja, dat is redelijk spannend. Wie een jouw scootjes die kon kampioen worden. En dat zit al echt bij elkaar. Ulbe die stond eerste, wij 2 tweede en hier is de Go en Frans nog. Maar wie spannend genoeg. Uit de start bij de boommoeite dacht ik van dit kan wel eens goed komen. De Go die hier wat rond op, maar mooi spannend. Ja. Maar het is lukt en ja, kampioen, chill. Ja, ga je hem ontrekken in je westonderwijs? Want inderdaad, de Waaksdom Ulbe Zwara stier op Ian. Ja. Je stier op 2, maar je hebt hier nog een mooie oorlook. Ben je dan ontrekken of ga je daar geen tiert voor? Nou, ik heb juist al even zoen. Dat beetje een inschatting. Ulbe weer heel makkelijk en moest ervoor blijven. En top zon.
En Go wist ik net helemaal. En Frans, maar moest niet zo tussen zitten. Ik zou top 3 zien, dan ben we er wel, denk ik. Dus dat, en voor de Ulbe. En dat is lukt. Ja. Ja, en dan ga je hem vanuit de C naar de B en dan in één keer weer terug naar de A. Hoe kan dat? Ja, we waren terug, ja. Nou, motiveerde ploeg. Jonge mensen, sportieve ploeg. We trainen vol. We hebben wat ervaring, we worden scootjes opgegeven. Bij Freddy, bij Grauwse scootje, Louter scootje. Ja, dan denk ik dat ik wil bijna kleren winnen voor haar, maar die gaat wel heel rap zijn. Dus ja, het spannend volgend hier. Ah, je bent er wel klaar voor dus. Laat die Grutte aan maar komen. Laat die Grutte aan maar komen, ja, tuurlijk. Ja, dat ging wel mooi, man. Zeker. Je mag er kom in. Ja, maar daar kom je in, zeker. Ja. En de vlag top, de Grauwste vlag top. Dus dat is ik een goed teken, ja. Ja. Huldiging en King Grauw krijgt als het SKS-koetsje of hoe zit dat? Ah, dat durft mooi als hij naast zitten. Dat maar weer eerst ergens muis best van. En dan geven we wel zo'n huldiging nooit, denk ik. Ja, ja dat zit nooit erbij. Dus dat best genoeg. Dat is je mooi voor Ronnie Lever en dat nooit mooi maken, dus dat is prachtig. Ja. Vierwielin kochten ze het scootje en ze doen nou voor de derde keer mooi onder de IFKS. En dan voelt nou eens kampioen worden. De sfeer zit er goed in bij de Draaiendwarpen. Inne de Vries, lokwenske. Ja, dankjewel. Geen mooi. Ja. Dat is de stem kwijt. Ja, er is niet veel van over. Nee, maar prachtig dit. Genieten. Wat een team. Wat een week. Hoe is dit voor je? Ja, prachtig. Ja, we deden mee. Om gewoon te zeilen, leuk meedoen. Nou, en dan krijgen we dit. Ja, dat is prachtig. Nooit verwacht. Nee, je het net verwachten, want dat je de stand, ik zeg, Gouden is eerste, sleet nevens mij ik een heel lang voor de eerste. Ja. Je bent wel echt volle beter als de oren. Ja, dat wel. Maar ja, daar heb ik niks op te zeggen. Nee, ze loopt aan de praat. De bemanning top. En ik stuur ook nog de goede kant op. Nou ja, dan kom je hier. En nou naar de B-klasse, wat verwacht je ervan? Gewoon weer leuk meezeilen. En we zien het wel. We gaan ons best doen. En dan zien we het gewoon. Hoe komt het met die stem heen? Lees maar eens even uit. Ja, iets te veel geschreeuwd. Maar ja, vandaar ook denk ik de resultaten. Dan moet je soms wat aanroepen. Is dat de hele week al eigenlijk? Ja, halverwege de week al. Dat is wel makkelijk voor de bemanning, dan jaren zie ik niet meer. Ik ben lekker stil nu. En nou, een feestje? Dan de keel smeren. Kerst voor Brugge. Ja, zeker. Ons af hier het laatste IFK-journaal van dit jaar. We binnen de Takom hier weer. Hopelijk. Ontan. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalmar Staal, Haima Hulkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep.